Yo, ik ben Giel! Thomas! Stefan, ik heb het fucking koud, maar dat maakt niet uit, want we zijn uitgedaagd door 20th Century Fox om een avond te gaan overnachten in een museum. Oké, we willen dus gaan overnachten in een museum. Een beetje in de stijl van de film Night at the Museum. Okay. En we willen gaan overnachten in het Volkenkundemuseum in Leiden. We hebben alleen nog maar een half uurtje de tijd. Ja, we gaan onszelf insluiten, we gaan niet inbreken. Maar dat maakt niet uit, want het is wel echt super goed beveiligd. Overal camera's en noem maar op. Dus dit wordt eigenlijk... Nou, laten we gaan, man. We hebben niet zoveel tijd. Ja, dit is niet zo het goed. Het is al koud. Laten we snel gaan. Ik vind het spannend. Maar we gaan dus in... Het is trouwens de eerste keer dat we met z'n drieën dit gaan doen, hè? Hoe kan je drie mensen verstoppen? Ja, maar ik weet het ook niet. WC, weet ik veel. Drie verschillende op een schoolproject, hè? Ja. Welke school zitten we? In Holland aan. Is het een beetje mooi? Ja, jongens, iets meer tijd. Oh, iets meer tijd. Ja, dat is voor ons schoolproject. Daar kan ik niks aan doen. Dit is echt wel heel fucked up. We zijn dus net binnen, maar dat is bijna niemand. Maar het museum is zo ontzettend groot dat het wel voor me dat we ons makkelijk kunnen verstoppen. Hè? Het is echt een kut, het is maar één wc. Ik weet niet. Hier deze drie. Echt niet hoor. Dus kijk even al die camera. Veld ook. Wie heeft die een scheet geluid? Nee, maar niks is een goed idee hier. Ik ga het niet zo opvallend filmen, het is allemaal glas hier. Jongens, maar hier kun je niet verstoppen. Je kan het niet verstoppen. We moeten wel. Ja, waar dan? Ja, weet je, we moeten verstopplek vinden. Waar dan? We hebben net een rondje lopen, ze hebben echt... We moeten gewoon een donker hoekje onder weet ik veel. Ja, is goed, we gaan gewoon zoeken. Zie je, hier een grote zaal. Die is al dicht, oh nee. En achter dit doek dan? Achter dit doek liggen. Hieronder? Ja. Gaan we hieronder? Ik ga hieronder. Nee, ga staan. Langer gezien anders. We zijn echt de Sjaak. We zijn echt de Sjaak, ouwe, ik zweer je. Gasten, wat bedoel je met, wat gaan we dan doen? Ze zijn hier van het personeel nu het gebouw verlaten, kan de beveiliging, die kan de alarm opzetten. Niet bij die spullen komen. Ik ga je. Wat? Hoezo? Shhh, daar gaat de alarm af. Wat is dit? Zie deze doodskop gek. Jezus.
Ik vind het wel eng zo, een slag. Een slag zien we zeggen. Kijken. Nee, zag je dat? Ja, ik wil het kleed aanraken. Dan gaat de lood gewoon op je banden. Oké, nu moeten we. We gaan gewoon boeken. Waarom gaan we dit gewoon door die poreningang? Ren hem gewoon weg. Ja, waar zit de beveiliging? Even voor ingang. Dat is gisteravond helemaal uit de hand gelopen. We zijn meegenomen door de beveiliging, we hebben heel lang gewacht, we zijn verhoord. Maar thank god zijn we er de waarschuwing van afgekomen. We hebben er een tof video van gemaakt, dus voor je het super spannend, geef dan een duimpje omhoog. Volg ons even toe op Facebook, Twitter en Instagram. Abonneer op ons kanaal en dan zien we jullie volgende keer weer met weer een spannende video.